speciaal en heel erg leuk. Want wij hebben Laboes. Ik ga hem als allereerst openmaken, daarna Erin en ik ga hem openmaken. En dan, degene die ik als allerliefst wil is deze. Daarna wil ik de roze en daarna de blauwe. We gaan nu zien welke ik heb. Daar gaan we. Ik heb de roze die ik als tweede wou. Ja, ik heb deze. Oh. Ik moet deze nog aanmaken. Dus, nou gaan we die van mij doen. Ik hoop het liefst trouwens, voordat ik het vergeet, dat ik hier deze geel-roze heb. Anders hoop ik de mystery of degene die er niet hebt of de paarse. Ik zal nu degene opzetten. Dit is hem. Kijk welke ik heb. Oh ja, de blauwe. Ik heb deze. Oh, je hebt echt een mooie. Deze is echt heel schattig. En lekker Ze zacht. passen ook heel leuk bij elkaar. Kijk hoe leuk ze bij elkaar passen. En de kaartjes ook. Ik heb deze. Het lijkt niet echt heel erg op elkaar. Nou goed. Het is een echte. Het is een echte. Dus daar ben ik blij mee dat het een echte is. Vond je dit nou een leuke video? Klik zeker even op de subscribe knop en zeker ook op de like knop. Doei doei!